De bedoeling is, aan zijn komen, die avond, geven we eerst uitleg. We geven ook zo goed uitleg dat we even zeggen, mensen, je moet wel weten waar je aan begint. Het is niet om de mensen, zullen we zeggen, weg te jagen. We willen de mensen graag houden. Maar we geven wel de mogelijkheid om te zeggen, dat we zeggen tegen ze, jongens, je moet er voor 100% achter staan. Maar hoe lang we eraan doen, dat moet je zelf weten. De bedoeling is eigenlijk 2 jaar bouwen en 1 jaar de zeilen maken. Maar er zijn er maar weinig die dat halen. De meesten is plus minus 5 jaar. Dat ze bezig zijn, maar dat men er ongeveer 16 tot 1800 uur werken. Is daar een speciale cursus voor het zeilen maken ook? Ja, staat ook in dit boek. Hier heb je van zeilen. Oh, zeilen. En brei en beuter, dat is een heel aparte cursus, geloof ik. Dat is een heel aparte cursus. Dat heeft hier niks mee te maken. Dat doen wij niet. Wij geven ze wel eens op als ze een netje willen hebben, wie de botter of wat. Dan moeten die jongens wezen die breien of beuten doen. Wat voor hout is dat van gemaakt? Dat is allemaal van eikenhout gemaakt. De grote boten worden ook van eikenhout gemaakt? Ja. En de modelletjes ook? Ja, de modelletjes ook. Ja. We doen geen concessies eigenlijk. Want als je de grote boot hebt of de kleine, het model, dan zit daar nagenoeg geen verschil in. Ook niet qua bouwwijze. Maar je hebt verschil tussen eikenhout en eikenhout, hè? Waar komt dit eikenhout vandaan? Het eikenhout wordt vaak gebracht door mensen. Nee, maar ik bedoel, is het Nederlands eiken of... Nee. Het is meestal Frans eiken wat er wordt gebruikt. Voor meubels bijvoorbeeld heel veel Slavonisch eiken. Maar dit is dan meestal Frans eiken. Er is in Denemarken een bos. Dat is nog uit de tijd van de VOC. Daar staan nog steeds hele oude eikenbomen. Maar bij mondjesmaat mag je daar een keertje komen shoppen. Maar het is niet de bedoeling dat zo'n boom geveld wordt omdat wij zo nodig moeten model bouwen. Als iemand nou zo'n bottetje helemaal klaar hebt met de tuigage en zeilen erop, krijgt hij dan een cijfer of hoe gaat het in zijn werk? Wij doen geen cijfers geven. Wij geven wel, zullen we zeggen, we zeggen wel eens tegen de jongens, kijk, die is nog echt perfect. Maar je hebt ook wel eens iemand die is tevreden met ietsje minder. Ik vind een cijfer geven, nee, daar moet je niet aan beginnen. Voor hobbyisten. Want je weet, de ene doet het mooi en de ander doet mee. En dan zou je de ene een 9 geven. En de ander zou je zeggen, jongens, jij niet meer waard als een 6. Ik vind dat een boekje. Maar ze krijgen wel iets van een soort oorkonde? Ze krijgen een originele oorkonde van de historische vereniging. Ja, en die wordt uitgereikt door de voorzitter van de historische vereniging. Ja. Het is een bewijs van vakbekwaamheid. Ja. Dat staat er ook bovenop. Het is een heel mooi ontwerp door iemand van de historische vereniging. En bij het succesvol beëindigen van de bouw van je bootje krijg je dat die oorkonde krijg je uitgereikt. We zijn inmiddels in de werkplaats aangekomen. Wat heb je hier, Driek? Hier heb ik een botter. Die komt bij iemand vandaan. Ik weet het niet, maar die is geschonken aan het museum van Spakenburg, van de Noorderkerk. Maar dat ding moet helemaal opgeknapt worden. En ik ben hem nog aan het schuren en schoonmaken. En dan zal ik hem in de lak zetten en dan gaat hij naar boven toe en dan ga ik hem verder afwerken. Hey, maar het is heel veel priegelwerk met de hand, maar je hebt ook wat machientjes, zie ik. Ja, kijk, hier ga ik hem mee schuren. Dat is een lintzaag. Dat zijn ook schuurmachines. Het is een heel bedrijf hier, hè? Om spanten te maken, spanten te schuren en dan een klom. Hier heb ik hout gemaakt voor morgenavond, hebben we een kussensavond. En daar heb ik wat hout gemaakt voor de jongens. Op dikte. En dat krijgen ze dan morgenavond in de handen. Dat is voor de modelbouwers? Dat is voor de modelbouwers. Want de meeste modelbouwers, nou zeg maar, geen één modelbouwer heeft een verdikte bank. Nee. Hey, en die cursus, dat is in Ons Genoeg, hè? Dat is nog in Ons Genoeg. Duivensportvereniging. In de Duivensportvereniging.